spektakel van nieuwjaar is hier. Vandaag vliegt. Kleine zachte klanken komen spelen in de lach. Hey, klap en stamp, kom allemaal dicht bij je. We verwelkomen vreugde. Een heel nieuw jaar blijf je. Een klein klapje in het ochtendlicht. De kleine voetjes voelen warm en licht. Stamp, stamp, tenen op een glanzend pad. Onze loopgeluiden klinken nu, wat een stad. Lee, lee. We klap mee, stap in de maat. Kleine ritmes worden onze melodie. Oh, samen bewegen, rustig en fijn. Nieuwjaar danst met jou en met mij. Jee, lee. Shakers rammelen, vrolijk en klaar. De xylofoon klinkt helder en klaar. Blauw nieuwe vrienden lachen blij. Harten samen een groot festijn. Rammel en speel, kom erbij. De muziek groeit, vrolijk en blij. Hoe meer we delen, hoe meer plezier. Eén ritme, veel vrienden hier zacht. We luisteren zacht, voelen de toon. De muziek stroomt, van klein tot gewoon. Onder de lampen klappen we mee. Welkom, nieuwjaar, klinkt overal oké. Samen nu, hoor het geluid, harmonie overal. Zo vertrouwd, vrolijk en rustig, helder en fijn. Dit nieuwjaarslied is van jou en van mij. Luister, voel het ritme in je hart. Terwijl elke toon heeft ruimte, een prachtig start. Klein of groot, snel of langzaam. Iedere stem laat het geluid groeien. Klap mee, wees niet verlegen. Wijs hallo terwijl de tonen voorbij zweven. Zacht vervagen ze, maar blijdschap blijft hier. Het geluidenspektakel klinkt het hele jaar keer op keer.